Doet de blokker een ierlien failliet verklaren waard, gie de zaak in column tijdelijk oer op de huishoudspecialist. Maar er is een nieuwe namme, namelijk de Alles. Nou, dat was echt een tijdelijke oplossing. We moesten even snel wat. Maar we waren er wel over eens dat het niet hip genoeg was. Het was niet fris, het was niet wat we wilden, maar we moesten tijdelijk wat. En nu hebben we, in korte tijd hebben we eigenlijk hier naartoe gewerkt. Hoewel de namme nou verroren is, bloot het een huishoudwinkel, maar vol mij wat extra toevoegingen. En de basis blijft ook heel veel wel hetzelfde natuurlijk. Alleen wat wij doen is inderdaad de winkels net weer wat moderner en eigentijds neerzetten. Nieuwe kleurstellingen, we gaan wat nieuwe productgroepen toevoegen, met name de wat kwalitatief, wat betere producten. We voeren nog wat extra functies toe, dus binnenkort kunnen ze ook langskomen met messen en scharen om te laten slijpen. We gaan stoomapparaten verhuren. Ja, er zullen eigenlijk nog veel meer nieuwe dingen bij komen, maar daar beginnen we wel op korte termijn al mee. 23 oud-blokkenfilialen gaan oer op de nieuwe namme, zei ik die in Burgum. Ze kwamen toch het hele land bijeen voor het besluit. Nou, eigenlijk ging dat best wel heel knap. De neuzen allemaal dezelfde kant op. Heel veel positiviteit en heel veel enthousiasme binnen de groep. Dus eigenlijk konden we best wel snel zaken voor elkaar krijgen en het met elkaar eens worden.